Om klokslag 3 uur ging de Venrayse kermis feestelijk van start. Na de inzegening vond de opening plaats in de Raadhuisstraat. Het is weer een mooie kermis geworden, weer een hele hoop spectaculaire attracties. Zo op de Grote Markt, op het Seniusplein, het Schouwburgplein, als hier voor het gemeentehuis. Dus ik wens de Venraynaren weer een hele mooie kermis toe tot met woensdag. Ja, wat betekent de kermis van Venray nou voor Venray? Nou, kijk, er zijn veel kermissen in Nederland, maar sowieso is dit een van de grootste in Limburg. Dus dat is al heel belangrijk om onze gemeente op de kaart te zetten. Maar twee zijn er ook best veel Venraynaren geboren en weggetrokken. Familieleden die weer terugkomen voor reunieën. Dus het is ook wel een soort reunie voor veel families en Venraynaren die weer terug naar deze gemeente komen. Dus dat zijn twee belangrijke redenen om deze kermis in Venray te organiseren. En wat is nou iets wat dit jaar op de kermis is, wat de kermis echt helemaal compleet gaat maken voor dit jaar? Nou ja, de goede kijker, die ziet hem al op de achtergrond staan volgens mij. Het spookhuis is misschien ooit wel geweest, maar de afgelopen 4 keer dat ik burgemeester ben, heb ik het nog niet gezien. Dus dat is echt wel een nieuwe attractie. Sowieso zijn er weer een hele hoop spectaculaire attracties. Dus ja, reden genoeg om even naar de kermis te komen. En er ligt ook een hele grote roze loper in het centrum. Wat is daar zit daar een reden achter dat hij er dit jaar is? Nou, we hebben een kermis op meerdere pleinen. Hè. We kunnen namelijk de Schoolstraat en de Grote Straat gewoon, die zijn eigenlijk te smal om daar veel attracties in kwijt te kunnen. Maar je wil wel zorgen dat die verbinding er is tussen de verschillende locaties. En daar hebben we nu als symbool de roze loper voor uitgerold, zodat je heel makkelijk van de verschillende pleinen de route naar de volgende pleinen kunt vinden met de andere attracties. En de afgelopen tijd was ik ook verantwoordelijk voor de organisatie, dus welke attracties er zouden komen, hoeveel het allemaal een beetje zou kosten voor de gemeente, al dat soort dingen. Nou, dat is met het nieuwe college veranderd. Dus volgend jaar is er een wethouder verantwoordelijk voor dat hele verhaal. Hoe de kermis eruit zal zien, wie er allemaal komen. Dat zal de wethouder Lisanne Wisgerhoff zijn. Dus dan sta ik hier ook niet meer voor de camera. Maar ja, voor de openbare orde blijft de burgemeester altijd verantwoordelijk. De mannen van het YouTube-account Glow Movies kwamen vrijdag nog met een extra attractie. Eind augustus hebben we ons eigen evenement, Glow Movies World. En daar wilden we eigenlijk ook een soort van kermiskraam voor bouwen, wat de kids daar konden doen. En toen dachten we in één keer, ja, de Venrayse kermis staat ook op de planning, dus waarom gaan we daar ook niet staan? De kraam heet spijkerslaan, dus ze kunnen een spijker in een boomstam slaan, zo snel mogelijk. En dan kunnen ze een polsbandje winnen. En wanneer is de kermis voor jullie nou echt geslaagd? Als we 1000 bezoekers blij hebben gemaakt met een slag met een hamer. Ga je dat ook tellen dan? Of hoe ga je dat bijhouden? Nou, we hebben 1000 polsbandjes. Als die op zijn, dan weten we dat er 1000 mensen zijn geweest.